repeteren vind ik heel erg leuk. Het optreden, dat maakt me niet zoveel uit. Het is meer het repeteren. Ja. Lekker te klagen over de sopranen. Helemaal leuk. Ik hoor vooral veel klachten over de alfa. Ja, maar dat zijn vast sopranen. We willen allebei de liefde van Sam. En daarom zijn we zeg maar zo... Al die vrouwen die vechten op Sam, is dat het? Ja, dat is het. Ja. Jammer dat hij er niet bij is. Ja. Ja. Hij, ja. Ik weet zeker dat hij heel goed kan slapen als hij dat zou hebben gehoord. Ja. Er zijn concerten geweest die zo moeilijk waren dat bij de uitvoering in het concertgebouw uit de bladeren van, goh, waar zijn we ergens? Weet jij dat? Ik weet echt niet meer waar we zijn. Zo moeilijk waren het stuk af en toe. De comfort. En zijn er ook mensen die hier uit hun hoofd zingen? Wat bedoel je uit hun hoofd? Zonder partituur. Dus dat ze al zo vaak gerepeteerd hebben dat ze het eigenlijk... Nou, nee. Doen. Nee, dat komt niet. Op dit koor, nee. Niet dat ik weet, althans. Nee. Ja. Oh ja, zijn bellen. Ja, daar waren er. Nee, ik niet, maar er waren drie mensen die uit mijn hand zongen vandaag. Nou, dan moeten we even terugkijken. Tim ook. Tim heeft vandaag zijn muziek niet meegenomen. Tim, Inge en Manja. En misschien niet allebei de delen, maar wel in ieder geval wat hard. Zover ze kunnen zongen. Als je het zo wil zeggen, ja. Duidelijk mag zijn dat iedereen zijn partituur erbij houdt, al is het maar voor de vorm. Het ziet er namelijk leuk uit, we hebben allemaal een map gekregen, een vuur logootje op. Het ziet er mooi uniform uit. Juist, dat is de bedoeling. En bovendien, als je een partituur in je handen hebt, zou het zonde zijn om er niet af en toe een blik in te werpen. Ja, want kijk, het leukste van het koor, we zingen altijd hele afwisselende werken. Moderne werken. Heeft nog ooit een keer hetzelfde stuk? Ja, dat wel, maar andere koren hebben vaak telkens heel dikwijls dat ze terugkomen op een oud stuk. Mm-hmm. Hè, met deze persoon of het rekenen van de doodstreken van Brahms of iets, noem maar wat. Dit koor brengt telkens ook nieuwe werken naar voren toe. Dat is juist ja, zeker. Dat vind ik juist uitdagend. Niet alleen tijdens het concert, maar ook al tijdens de repetitie. Elke repetitie? Ja, in principe wel. Duurt het al lang? Dit is het derde jaar dat ik het doe. 2,5 jaar bijna, dus ja. En hoe valt het zo'n koor begeleiden? Heb je dat al vaker gedaan? Ja, ik heb nog een ander koor wat ik begeleid. En dus ik heb best vaak voor een paar repetities en een concert ook bij andere koren ingevallen. Dus ja, wel. Dat doe ik de laatste jaren steeds vaker. Als je dit hoort vergelijken met de vorige... Ja. Nou, dan is het Fuco echt top. Ja, dat is wel. Het ontspannende van het zingen en de gezelligheid. Hoe raak je ontspannen door het zingen? Hoe werkt dat? Doordat je aan niks anders aan het denken bent dan aan het zingen. Werkt dat meditatief? Ja, en je raakt ook een beetje in extase als je dan naar zo'n concert bent en je kijkt naar Sam. Sam, onze dirigent. Sam. Ja. Officieel heet hij Jean-Marie, eigenlijk Sam. Dat klinkt wel zin. Maar denk je dat te maken heeft met ademhaling dan? Dat je daar ontspannen van wordt? Nee, het is meer dat je gewoon helemaal gericht bent op het zingen. En juist die ademhaling, dat weet helemaal niet.
eigenlijk, sorry. Nee, maar nou, als het allemaal geweldig loopt, en, dan raak je helemaal high ervan. Tenminste, ik wel. Je weet nu persoonlijk waar zit je makker, waar niet. Kijk het even naar. Vrijdag, zaterdag, zondagmiddag. Even voor je vet. Ik reken op een volledig koor. Ga niet selecteren in de zin van, nou dat doe ik niet, want dan gaat het met mij vast. Iedereen is er elke concert. Als je weet. Kun je niet maken, makker. Gewoon een volledig koor. Moet denken. Oké, die solo, de laatste sopraan. Misschien doet Simone het in de concert, maar wij doen het sowieso in de Westen. Alleen de Westen. Hi. Ja, de beste sowieso. Oké, scheepbollen, uitrusten, tot vrijdag. Tot de kort. Dankjewel. Het is allemaal spannend, dus je moet me niet uitlachen als ik een foutje maak in mijn boekje. Nee hoor, grapje. Nou, welkom in deze bus. Ik vind het geweldig om jullie allemaal te zien. Helaas zijn we er niet allemaal. We missen een paar sopranen vanavond, dus we moeten allemaal de sopranen goed aanmoedigen. En de tenoren zoals altijd. Deze bus wordt mede mogelijk gemaakt door de vereniging VU Windesheim. Windesheim is de hogeschool in Zwolle. En wij hebben een contract met hen afgesloten dat zij deze bus voor ons betalen. En dat zij van het komende concert vanavond 100 kaarten hebben afgekocht. Ik zei jullie al, dus de zaal is uitverkocht, min of meer. Dat komt dus door die vereniging. Dus jullie moeten heel lief zijn tegen alle mensen die er vanavond zijn, want ze hebben geld. En daar zijn wij heel gelukkig mee. Nou, de buschauffeur heet Jan, dat weten jullie. En hoe ik heet, weten jullie ook. Vanavond gaan we dus ook weer terug met deze bus. Hij gaat zo meteen stoppen bij het station, omdat hij Zwolle niet in kan, want daar is het allemaal te klein. Dan moeten we nog een klein stukje lopen achter Steven aan, want die heeft een tomtom. Op de terugreis gaan we dus ook met deze bus. Dus aan jullie allemaal de vraag om even snel op te ruimen, zodat we allemaal snel met die bus kunnen en niet heel veel mensen op één iemand moeten wachten. Die één iemand zal ik waarschijnlijk worden, dus bij deze zal ik mezelf toespreken. Dit was het voor nu. Als er vragen zijn, dan moet je maar eventjes zo meteen naar me toe komen in de bus. Fijne reis verder. Doen we 4 concerten, dat is behoorlijk veel voor ons. Want je moet uitrekenen, een concert kost ons 3.500 euro. Pak weg, zeg maar. Het koor, de kas van het koor. Ja, moet 3.500 euro uitgeven voor solisten, piano, zaal, noem maar op. Ja.